ANP is een facilitaire groothandel in de breedste zin van het woord. Wij leveren alles van kleding tot keukengerei en van levensmiddelen tot hygiëne. We zijn er enorm trots op dat wij genomineerd zijn voor de MVO Award Drechtsteden 2012. Daarin hebben we kunnen aantonen aan de jury dat we op de goede weg zitten. Hebben we bevestiging daarin gekregen en ik hoop dat het publiek dat ook gaat zien. MVO zit ANP in de genen. Vanuit christelijke visie vinden wij rentmeesterschap, duurzaamheid belangrijk. En daarnaast oog voor de mens. Zo'n 5 jaar geleden raakten wij geïnspireerd door Reinier van den Berg, die een seminar gaf over duurzaam omgaan met de aarde. Van daaruit is eigenlijk gekeken van wat kunnen we daar nou zelf aan doen. En raakten geïnspireerd om mede een duurzaam pand neer te zetten met een zeer lage energieprestatiecoëfficiënt. Bereikt door middel van adiabatische koeling en verwarming door middel van aardwarmte. Daarnaast hebben we uiteraard gescheiden afvalstromen. Het gebruik van verpakkingsmaterialen wordt zoveel mogelijk teruggedrongen. En als er dozen binnenkomen, worden die ook zoveel mogelijk hergebruikt. ANP voelt het als een opdracht om richting ook alle stakeholders aan te geven dat we een stukje bewustwording moeten hebben en krijgen van het milieu, de duurzaamheid, het verbruik daarvan. En daarnaast proberen we daar ook middels een groen assortiment binnen de artikelenrange aandacht aan te schenken. Wat ANP verder doet aan MVO-beleid is leverancierskeuze. Daarnaast investeren we in een goed werkklimaat voor alle medewerkers. Een mooi voorbeeld daarvan is sport- en saunafaciliteiten. Mensen met minder kans op de arbeidsmarkt krijgen bij ons een plaats in het team. Dat vinden we heel belangrijk. Daarnaast is het voor elke onderneming noodzakelijk om winst te maken voor de gezonde groei van het bedrijf. Maar een substantieel deel van de winst vloeit bij ons terug in ANP Caritas. En daarmee ondersteunen we dus permanent goede doelen zoals Gevangenzorg Nederland, het Scharlakenkoord en Stichting Ontmoeting. Ook kansarmen in de samenleving, een deel waar we ook onze winst uithalen als justitieleverancier, willen wij ook daarin weer terug laten vloeien. We zijn het meest trots op het feit dat wij MVO als manier van werken binnen onze onderneming hebben eigen kunnen maken. En dat doen we door beleid ook uit te voeren. Door de mensen, de werkwijze, maar ook de omgang met de stakeholders. De toekomstplannen van ANP op het gebied van MVO zijn onder andere de ontwikkeling op het gebied van zonnepanelen. We hebben een uitstekend dak wat daar geschikt voor is, mede gezien de technische ontwikkeling van steeds betere zonnepanelen in combinatie met gunstige aankoopprijzen, verwachten wij dat we daar in de toekomst ook dat op ons dak kunnen neerleggen. Het winnen van de MVO Award door ANP zou voor ons betekenen een stukje naamsbekendheid. Maar veel meer wat wij belangrijker vinden is dat MVO beter op de kaart gezet wordt en dat er iedereen daarvan doordrongen raakt in zijn juiste handelen.